Red Cat is back on the block, nigga. Mensen dachten dat ik weg was, fuck that shit. 3027 110 010. Shout out naar Amelie Production, shout out naar Lost Boys Music. Brrrr. Je weet wie het is een baas die je spreekt. Je leeft niet echt wat je praat, net als je smaakt die het fake. Niggas wouden niet met me rollen, toen ik niet zo ver was. Nu voelde ze mijn lens als een motherfucking nekslag. Ik hoor rappers zeggen ik ben de baas in de game. De enige game waar ze zitten is op PlayStation 2. De flow vloeit als het rolt om mijn bandana. De fame die je hebt is een fata morgana. Ze dachten dat ik weg was omdat ik mijn bek dicht had. Nu kom ik met flashe lens die zo zwart goud wit was. Anderen diggen mijn shit niet en noemen me een viezerik. Ik ben een ondernemer, dus neem alles wat daaronder zit. Want chicks komen diggen, willen porno met een G. Baby, maak je dan maar klaar voor de porno-industrie. Mensen die op mijn pad staan, schuif ik niet aan de kant. Ik laat ze eerst lopen en maak mijn